op een of andere manier voelt het niet zo erg zo alsof het echt zo bijzonder is. Dus. Maar dat komt denk ik ook omdat ik wel, ja, ook nog wel denk dat het nog wel beter kan. Ik ben Mijke Huistra, ik ben 17 jaar oud en ik kom uit Heerenveen. Ik doe de zevenkamp, meerkamp, dus alle onderdelen en dat vind ik ook wel echt het allerleukst om gewoon lekker alles te doen. Het is lekker de afwisseling, maar het is ook de groep waarmee je gewoon 2 dagen de wedstrijd doet, wat gewoon super gezellig is altijd. En dat is toch wel even anders dan de losse onderdelen, want dan ben je misschien een half uurtje samen en met die meerkamp ben je echt gewoon 2 volle dagen met z'n allen. Je begint op dag 1 met 100 horden, het hoogspringen, het kogelstoten en de 200 meter. En dan op dag 2 het verspringen, speerwerpen en de 800 meter. Oké, doen we nog een keer bij dat beetje goed eerst knie van boven actief terughalen. Ik ben Sibout Wijma en ik ben trainer-coach bij het RTC Noord Atletiek hier in afdeling Heerenveen. Goed zo, goed zo. Ze heeft de beste prestatie onder 18 behaald op de meerkamp, op de zevenkamp. En die was in handen van Daphne Schippers. Wel heel gaaf en ik had ook echt niet verwacht dat ik dat hier nu al zou halen. Want ik was eigenlijk helemaal niet echt in topvorm nog, omdat we werken altijd richting de NK's toe en dat duurde nog wel 4 weken. Dus ja, ik zou gewoon lekker meerkamp doen en eigenlijk ging alles wel prima. En toen was het gelukt en toen dacht ik, oh nou, oké, als dit nu al lukt, dan is het mooi. Ik keek altijd van een afstandje al wel een beetje mee en ik zag al een hele gedreven atlete, die heel explosief is, die heel makkelijk beweegt. Maar ook wel wat blessuretjes altijd hier en daar. Dus we zijn samen daar goed gaan naar kijken van hoe kunnen we het schema wat verbeteren, hoe kunnen we de blessuretjes wat onderdrukken. Ja, dat is eigenlijk veel beter gegaan deze winter. En dat deze progressie nu al uitgekomen is, had ik niet verwacht, maar heel mooi. Ja. Op een of andere manier voelt het niet zo erg zo alsof het echt zo bijzonder is. Dus. Maar dat komt denk ik ook omdat ik wel, ook nog wel denk dat het nog wel beter kan. Tot nu toe laten ze eigenlijk op alle onderdelen een heel mooi niveau zien. Dus zowel op de sprint-horde onderdelen, op de springen en op het werpen. En als we eigenlijk kunnen zorgen dat alle onderdelen tegelijk wat vooruit blijven gaan, dan geef ik haar wel kans om ook met het seniorenmateriaal mooie stappen te gaan maken. We gaan nog hoog springen, dus... Deze timing is goed en ik vind nog steeds dat je hier veel te lui bent. Nee, maar ja, oké, het is 5. Ja. Uiteindelijk is het doel natuurlijk de Olympische Spelen, maar eerst volgend jaar het WK onder 20 hoop ik te halen. Want dat is in Eugene en dat is echt super gaaf, want dat is echt een super mooi stadion. En dan dat jaar daarna is het EK onder 20 en dan hoop ik ook wel echt een hoge klassering te halen daar. En dan is weer even verder kijken en dus de Olympische Spelen. Als je deze progressie door zou kunnen zetten en we kunnen vooral de blessure wat beperken, dan is het nog zeker niet uitgesloten.